Yo, warrior in the house. I killed just one man. And where the fuck is everyone? Dus one man, two men, and three men over there. Daar was ook nog een andere gast, maar die is weg. En daar was er ook nog eentje, dus ook weg. Dus eigenlijk heb ik al 5 gekild, maar laten we het op 3 houden. Oei, barabara. Bara. Oh, nu nog 3 extra. Ja.